Op reis door Europa, dat doe je met de trein. Dat is het nou ik, Schiphol en de NS. Ik moet naar Greifswald in Duitsland, maar vanuit Ljouwert moet je dat zo'n keer oerstappen. Ik ben heel benieuwd of dat in één keer doorgaat. Het treinen van Ljouwert naar Bremen. Want Safia geen probleem. Maar nu begint het, want alle grote teruggaande treinen op dit treinstation hebben vertraging op. Die van mij richting Lübeck meer dan 40 minuten. Ik had er al met al zat 10 uur door die. Het is warm, het is vaak oerstappen, maar het is te warm. Maar als je nou treinen gaat zoeken, wat langere stikken, terugrijden en gewoon een trein van Ljouwert en Greens naar Bremen en Hamburg, dan zou het wel volle vlotter weer kennen.